Eind juli vorig jaar stelde Massey Ferguson de 8S voor. Dit gebeurde tijdens een groots opgezet digitaal event. Het eerste wat opviel aan de nieuwe trekker waren de retrolijnen. Deze refereren naar de legendarische 2000 en 3000 serie van het merk, maar veel mensen zien er ook een sloeter in. De MF8S-reeks bestaat uit 4 modellen met vermogens tussen 205 en 265 pk. Dit vermogen halen ze uit een Arco Power 6-cilinder motor van 7,4 liter. Om de Stage 5 normen te behalen gebruikt MF het all-in-one geïntegreerd SCR-systeem met een roetkatalysator. Deze compacte unit, die buiten de trekker is gemonteerd, laat het zicht volledig vrij. De uitlaatpijp is nog slanker dan voorheen. De trekker die we van firma Behl ter beschikking kregen is een MF8S 225 Dyna 7 in exclusief uitvoering. De Dyna 7 is een semi-powershift transmissie met 28 versnellingen vooruit en achteruit. De 8S kan ook uitgerust worden met de Dyna e-Power transmissie met dubbele koppeling en binnenkort is ook een CVT transmissie beschikbaar. In de cabine is het eerste wat opvalt het zicht rondom. Achter het stuur ontbreekt een dashboard, wat voor veel extra zicht zorgt. Alle belangrijke informatie is af te lezen op de display aan de A-stijl rechts. Omdat de 8S een 4-stijlen cabine heeft, zijn er links en rechts geen vervelende stijlen, maar wel grote glasoppervlakken. Tussen de motorkap en de cabine is 24 cm ruimte, waardoor minder warmte, trillingen en geluid wordt doorgegeven. Ook nieuw is de Control Center armsteun die alle bedieningen omvat. De trekker wordt grotendeels bediend door de multipad rijhendel die Isobus compatibel is. Rechts boven de Control Center armsteun vinden we de vernieuwde Datatronic 5 gemonteerd op een verstelbare arm. Deze 9-inch touchscreen is zo eenvoudig te bedienen als een smartphone of tablet. Via de Datatronic 5 worden niet alleen de tractorfuncties ingesteld en eventueel bediend, maar ook Isobus werktuigen, GPS en sectiecontrole kunnen langs het terminal ingesteld en bediend worden. Tijd om achter het stuur te kruipen. Dus voilà, de baan op met de 8S. Het eerste wat al opvalt is het zicht rondom. Vooraan heel groot glasoppervlak, geen lijnen in. Ik heb volledig zicht op de voorwielen. Links en rechts ook grote ramen, geen stijlen, geen lijnen erin, volledig vrij zicht. Dus rondom heel aangenaam. Heel lichte cabine ook, geluidsarm. Ik hoor de motor een klein beetje draaien, stoort helemaal niet, integendeel. En moest ik de radio opzetten, dan hoor ik helemaal niks meer. Ik denk dat dit het juiste wegje is en indien niet, dan zoeken we een andere weg. Ik had heel graag met een 8S het veld ingetrokken, maar spijtig genoeg, het heeft de afgelopen dagen redelijk gevroren. Hierin wordt geen Peetgem ook gesneeuwd, dus we beperken ons tot de weg. Misschien dat we in de zomer nog een keer kunnen terugkomen voor hem echt aan het werk te zetten. Maar die eerste indruk die is heel positief. Het is een comfortabele trekker. Ook de armleuning, nieuwe Control Center, joystick ligt heel goed in de hand. Alles binnen bereik van duim en vingers. Datatronic 5 scherm kan ingesteld worden. Op dit ogenblik heb ik gewoon de camera naar achter erop staan, omdat we natuurlijk niks moeten bedienen of dergelijke. Maar in de volgende stap van de exclusief reeks komt er nog een tweede scherm bij. Dat dan kan gebruikt worden voor sectiecontrole, GPS, noem maar op, of Isobus bediening van machines. We zijn bijna terug op het Boerenhof.